Pier en Marieke's jonggezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja! Die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Beeldhouden. Pier had zijn jaske juist eruit speeld onder de kraan en onder line hongen. Joet kinderen het alweer omloeken. Het is weer droeg. Zie mem hoe het smarrige dingel in het jiskevet gooien. Maar Pier wil het net kwijt. Dit is om een zijn speciale jaske. Maar daar weet zijn mem niet van. Hij had het van vrouw Hek kregen. En het jouwt hem wonderbaarlijke krachten. Maar het jaske on kan er alles 2 keer zo goed. Hoi Marieke. Ha, haast het jas alweer aan. En, werkt het nog wel? Nou het in de sleetlijn had? Ik hoop je het. Misschien helpt het ook wel mijn voetbalje. Zullen we even? Nee, dat is net eerlijk. Dat is het zonder jas kijk wel. Gewoon even proberen? Ja, maar dan niet er van mij niet doen. Dan wist het altijd. Maar we toch geen wedstrijdje. Alleen nog een keer op doel zitten. Meestal ook een keer. Oké. Bij u zit het toen? Marieke haar mem had een galerie met een grote beeldentuin. Tussen de beelden is ruimte genoeg. Daar voetballipieren Marieke wel vaker. Ja, die peel is een goalpeel. Dat is geen peel, jongen. Dat is een beeld. Een beeld? Nu verding. Ik zocht alleen nog maar een peel. Verkeerd je mem die hek. Ja, wat er een klant voor is. En, wat is dan de andere goalpeel? Nou, dat beeld daar. Die bleerde man met die vreemde kop. Die zit 4 voet. Hij is een brede goal. Kan zonder jas kijk maar raak zitten. Nou, dan zet ik hem wat dichterbij. Ah, jongen. Die kist door het tillen. Hartstikke sfeer. Wacht je maar. Hier. Mijn jas gewoon. Kink alles. Voorzichtig, hè? Oh, let er net vallen. Oh, Pier, als zus man het shirt. Ja. Zo. Te plak. Oh, nou hebben we een mooie goal. Krijg breed genoeg. Look het jasje maar aan. Ik ga wel in de goal staan. Wat maakt dan? Gewoon tinken. Zo. Ik wil een goal, meisje. En dan zo hut mogelijk zitten. Klaar? Ja. Ik wil een koolmaatje. Ik wil een koolmaatje. Ik wil een koolmaatje. Wow, die is net hard, hè? Maar shit met de bal uit. Safir had ik nog nooit skopt. Tjee. Ik kan er niet eens zien, zo hut gonger. Machtig. Nou ik. Tja, het jaske. Ik kan net in de goal zien, hè? Oh, dat mocht ik net. Kis hem dan net houden. Let op. Daar komt er. 1, 2. Hè? Oh nee! Oh, Pier! Maar Schimmels 10 haast. Dat beeld van die man. Als de kop eruit komt. Sorry. Ja, hij gong wat brik. Ik wil in de hoek zitten, maar nou... Hoe mat het nou? Waar is die kop? Ja, daar heb je de hagen. Daar haast moet tas kopt. Zullen wij hem er weer op plakken kunnen? Nee, dat is heel wies. Natuurlijk in het net. Wie mat het dus met hem vertellen? Wat sisse leuk wezen. Daar komt ze correct aan. Sjor maar. Mijn man. Oh nee. Ik nog mijn klant. Nou, toen zei ze maar. Toen haast de dier. Net mijn zin. Mem. Wij Pier maat mem wat vertellen. Ja. Nou, chef, wij Ja, nee, stil even jongens. Ik ben nou met deze meneer in peteer, hè? Maar mem. Nee, Marieke. Ja, meneer Van der Meer. Dit binnen alle beelden van diezelfde Italiaan. Zo. Hij is tier populair. Ik had er al 3 van verkocht. Nou, ik vind net al eerlijk mooi. Het is mij gauw echt te gewoon, zo. Ik
ik zie je eens wat oors. Oh. Oh. Je dit daar. Dat vind ik nou bijzonder. Zo'n beeld zonder kop. Dat is hem correct. Hé? Maar hoe kan dat nou? Ja, smaken verschillen, mevrouw. Want dat is nou correct het beeld wat ik zie je. Zo, als het beeld een kop had hier, dan wie het gewoon een beeld van een man nest. Een soort van staanbeeld. Dan wil ik weten wat het weer. En nou is het volle spander. Nou kan het elke niet wezen. Jo, of ik. Nou ja, jo net vanzelfs. En zo mooi. Als het bij de hals ophaalt, als wie de kop erop rutsen. Dat is een knap werk van die beeldhouwer. Ja, vanzelfs, maar... Ja, ik weet net dat er het wel zo bedoeld had. Ja, dat kan mij niet schelen. Ik vind het mooi zo. Ik hoef net vieren te zieken. Deze zet ik op mijn kantoor. Je moet er maar sissen wat het kost. Ik sis niet meer. Hij kippert het. Ja, zat je vol, meneer Van der Meer. Vanzelfs, ik zal het regelen. Ren je nog even mooi naar de galerie? Ja, fijn. Ik ben er tegen wees mij. En wat hebben we jou een peer aardige ben. Zo gezellig. Ja, bijzondere ben. Dat zeker. En ze helpen me ook maar raak. Lekker als Joet. Hé, jongens? Ja. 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 Kom je me aas even om een bakje thee? En een gebakje? Want dat gaan we wel verzinnen. Nou, waar wit.